Arıyordu. We hebben ook nog een groep van het aan de school, die gaan we straks ook aan het werk zetten. Het is de bedoeling dat we een keer heel druk tonen wat de kindjes in de lessen doen en vooral wat ze ook al geleerd hebben. Ja? Straks gaan we de juffen die dit allemaal doen ook nog een keer bedanken, maar we gaan de kindjes niet langer in spanning houden, want we gaan dan eigenlijk ook wel starten, hè? Dat de mama's en de papa's niet te lang moeten wachten. En ik kan het woord geven aan Melanie, onze sportpromotor, die de groepjes een beetje gaat aankondigen, want zij coördineert eigenlijk deze activiteit. Heel veel plezier. Goedemiddag allemaal. We gaan zo dadelijk eerst kijken naar de turners, eigenlijk de grootste turners van de turners dit jaar. Van 7 tot 6e leerjaar. De 1e tot 3e leerjaar die kwamen op woensdag namiddag turnen. En het 4e tot 6e leerjaar nog enkele van 1e en 2e middelbare turnen. Die kwamen turnen nog maandagavond. Ja. De kinderen hebben vooral gewerkt om sprong, rond, de rechtsstokken. En die gaan er nu niet allemaal aan jullie tonen. Ik denk dat jullie klaar zijn. Alles was onder begeleiding van Marjolein. Ja, die dat zeer goed gedaan heeft. Oké, de kindjes van 4e tot 6e leerjaar, die mogen jullie tonen. Ze gaan beginnen met de sprongen, de springplank en de trampoline. Waar we onder andere hupsprongen, streksprongen, wendsprongen gaan doen.